hebben niemand minder dan Samurai, legend uit het westen. En dan hebben we ook nog gewoon Fatih uit Gent, man. Ik zou zeggen DJ, let's get it. Yeah. Hey. Ja. Hey yo, mijn raps zijn een expressie van elementaire drang. De connection met mijn blad is een innig precair verlang. Voel mezelf nu te drukken is symbolisch vernuft. De rest heeft visionaire klank nodig, hoogstens een vlucht van status quo's. Het te grote binding met de ratio tussen hamer en aanbeeld. Verdwin ik in scenario's, gevangen in het moment. Afhankelijk van pen en blad bewandel ik de grens tussen massa en de mens. Zowel trek ik de verbale transmutage van mijn leven, ondergevig aan bepaalde granulage. Korrelt en borrelt de energie open tot filament, wordt dat metaforen kneden, strofes dat niemand kent, tot op het punt waar ik dacht ze kristalliseren en mijn gevoelens en mijn gedachten assimileren, zodat moeiteloos mijn eigen krachten manifesteren die mij staat stellen voor iets waarachtig te kunnen creëren. En al is het niet als aan trending of bij ieder populair, zorg het soms voor een Copernicuse wending. Het is wereldbeeld veranderende, revolutionair. Achter het lezen zet je 7 stappen mee, evolutionair. Zo er teksten die het wezen zegt voor hem. Al was het een revolutionibus orbium celestium, het is monumentaal. De sculpturen van Bernini en het is mijlen verbidderd van de naburige rendities. Pure intuïtie, voortdurende permissie. Like Da Vinci is het letterlijk figuurlijke precisie dat ik hier bouwwerk. Elk verse klasse apart, mijn rol sterken als verteller doet de hat in de nacht. Een nocturnale dromenvanger die amper moet maffen. Niks in een krak in mijn vak, dus ook van de hak naar de tak zonder dat ik het over zich verliezen. Ik zie omnipresent en met Silversono ontbloot te komen verborgen talent. Vies. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai.